De Amerikaanse vliegmaatschappij American Airlines stopt per 1 maart met het leveren van vliegdiensten aan Suriname. Ondanks ernaar zeggen van Vijay Chotkan, directeur van NV Luchthavenbeheer, geen gegronde reden is gegeven, zou de dienstbeëindiging te maken hebben met de verschuiving van de oliebronnen. Zelf publiceerde de Amerikaanse luchtvaartmaatschappij een verklaring dat de route toch niet zo rendabel was als in eerste instantie was gehoopt. Het stopzetten van deze samenwerking zal voor minder inkomsten zorgen van de luchthaven. Impact voor de airport is dat natuurlijk per direct minder inkomsten. Minder vluchten natuurlijk, minder inkomsten. Maar het gaat niet alleen om het verdienen voor de airport. Het gaat natuurlijk om dat stukje, die relatie die je hebt opgebouwd met een airline. En American brengt een bepaald geloof met zich mee om het zo aan te geven. Ik zeg niet dat de anderen natuurlijk dat niet in zich hebben, absoluut niet. We hebben onze hart op het juiste plaats wat betreft onze klanten, onze airlines die met ons dealen. Maar we merken natuurlijk dat er een shift zal komen, of er komt sowieso een shift, verwacht ik. Een deel blijkbaar gaat natuurlijk richting SLM om dus afgehandeld te worden. Daar heb ik het over de passagiers. Ik verwacht het wat richting COPA zal gaan. We zijn ook on speaking terms in gesprek met COPA om van 2 naar 3 te gaan in de week. Ze zitten nog op 2 vluchten per week. Laten we kijken of die 3 erin zit. Maar we merken natuurlijk dat airlines ook veelal zitten met een beperking in vliegtuigen, type vliegtuigen. Chotkan zegt dat in het beleidsdocument dat in 2016 is opgesteld, is opgenomen dat de luchthaven steeds nieuwe samenwerkingen tracht aan te gaan. Prioriteit blijft om dit beleid voor te zetten. Spirit Airways is natuurlijk een van ze die wij dus ook graag en vaak hebben gesproken. Zo ook andere airlines. Uit die samenwerking is COPA zeker een heel vruchtbaar route geworden, waar wij dus aan hebben getrokken toen. Wij nemen deel elk jaar aan topconferenties waar wij dus de gelegenheid krijgen om met diverse airlines te schakelen en ook met andere airports die samenwerking aan te gaan. Daar maken we goed gebruik van, dat zijn de Roots Development conferenties en we merken natuurlijk dat het niet al te makkelijk gaat. Voor het aantrekken van nieuwe potentiële klanten zal er eerst gewerkt moeten worden aan het beter uitdragen van Suriname naar de rest van de wereld. De olie- en gassector is een goed product die deze uitdragingen zal stimuleren, stelt Chotkan. American Airlines had haar eerste vlucht naar Suriname in september 2021 en heeft 1,5 jaar met 5 vluchten per week op de route Suriname-Miami gevlogen.